Nou, oké. Oké, kan dit? Het is je werk maar, oké. Ja, het weer. Ja, u kunt hier wat wolkenvelden zien. En ja, het wordt dus niet zo mooi weer. En ja, nou, ja, mijn vriend is vreemd gegaan en het gaat nog regenen. Oké, hier ben ik. Hier is, ondanks dat ze ziek is, Sharon Verdegem met Sabijn Laterveer met Kikketv.